Deze week in Limbourgeois een grote fototentoonstelling van de bekende fotografe Bertien van Manen bij Schunck in Heerlen. Heel veel bekende en succesvolle creatieve mensen komen oorspronkelijk uit Heerlen. Denk maar aan architecten, kunstenaars enzovoorts. Eentje daarvan is Bertien van Manen. Een wereldbekende fotografe met grote exposities van New York tot Parijs. En nu voor het eerst pas een eigen tentoonstelling in Schunck in haar eigen Heerlen. Enkele maanden geleden kreeg Bertien van Manen, inmiddels 81 jaar oud, een zwaar auto-ongeluk, waardoor ze in een rolstoel belandde en nu aan het revalideren is. Kent u het Heerlen van vandaag een beetje en herkent u het nog? Wat vindt u daarvan? Nou, ik heb er niet zoveel van gezien. Ik ben hier een week geleden eventjes geweest om te kijken naar de tentoonstelling. Maar ja, dan zit ik in een rolstoeltaxi, dus ik kijk een beetje om me heen. En nu dus hetzelfde, dus ik kan er niet zoveel over zeggen. Maar het is wel een totaal andere stad geworden natuurlijk. Want in mijn tijd was het wel iets gezelliger, denk ik. Ja. Kan ik me voorstellen. Want ik kan me nog heel goed herinneren. De Saroniastraat en de Venetia met de ijsjes. Ja. We gingen altijd bij Venetiaan af voor het eten. Gingen we ijs kopen. Ja, maar ik herinner me ook scènes uit de oorlog. Dat er een hele tocht van Engelse krijgsgevangenen door de stad liep. Heel arm en zielig. En dat er dus een truck voorbij kwam waar een hand uitkwam die vroeg om iets. En mijn moeder had dus allerlei lekkere dingen meegenomen. Er stond daar dus chocola in. Maar dat heeft een enorme indruk op me gemaakt. U hebt tentoonstellingen gehad over de hele wereld in beroemde musea. En nu is er een tentoonstelling in uw eigen Heerlen. Ja, het is niet New York, maar ja, het is toch iets speciaals voor u. Hè? Ja, dat is de enige reden waarom ik dat ja op heb gezegd. En dat mijn roots hier liggen. Dat is een binding met zo'n stad. En dat klopt, ja, wat je zegt. Ja. En wat ik wel grappig vond, is dat ik dan begreep dat u, en zeker in de latere periode, met relatief eenvoudige fototoestellen werkte. Automatisch, niet te veel ingewikkeld met instellen en zo. En hop. Terwijl veel professionele collega's van u, ja, die komen met van die hele grote toeters aan. Ja, ik werk de laatste tijd met amateurcamera's. Vooral ook om de mensen die ik werk, van wie ik foto's wil maken, niet zo geïmponeerd en verlegen worden van al die toeters en bellen zoals jij het doet. Ja. En dat werkt wel, want dan hebben ze meer vertrouwen in je, de mensen. Als ik zo de foto's zie, veel in huiskamers en zo, vaak bij families die, ja, denk ik toch een beetje arm zijn, ook wel. En ja, u bent daar als het ware in opgegaan in die families. Hè? U bent niet zomaar even een uurtje officieel komen fotograferen. Nou nee, dat is niet mijn manier van werken. Nee. Ik moet mensen goed kennen, ik moet bevriend met ze zijn.
En ik moet weten dat ze mij vertrouwen en Ja. dan kan ik fotograferen. Ja, dat zie je ook wel terug in het resultaat. Je bent er als toeschouwer echt bij, hè? Ja, dankjewel. Ja, nee, dat is echt mooi. En u maakt uw eigen teksten, ook nog. Ja, dat klopt. Ja, Er werd even heel aardig over gesproken daarnet. Ik wist niet dat het zo goed was, maar dat vonden ze dus. wat ik ook nog wil vragen is, u bent vaak in China geweest, in de Sovjet-Unie, in Oekraïne. Had u ooit kunnen denken dat wat er nu aan de hand is, toen u vroeger daar gereisd hebt? Nee, dat is een totale verrassing, zoals voor iedereen. Ja, Stom verbaasd en verbijsterd. ja. Ja, ik heb er geen andere woorden voor. Want u kent die landen heel goed eigenlijk, hè? Ja, natuurlijk. Ik ben vooral in dat Donetsk-gebied met al die staalfabrieken en die mijnen. Heb ik dus heel veel gefotografeerd. Maar ja, die mensen die zijn er waarschijnlijk helemaal niet meer. Ja. Triestig, maar goed. Ze kiezen ook de verkeerde kant en voor een groot deel zijn ze allemaal pro-Poetin, helaas. Ja. Maar wat doen we dan? Hè? Nou, het vervelende is dat heel veel Russen ook pro-Poetin zijn, omdat ze de verkeerde informatie krijgen. Vrienden van mij, waarvan ik het nooit gedacht heb, die zijn nu pro-Poetin. Ja, dat komt gewoon door de hersenspoeling, televisie en de krant. En Poetin weet dat heel slim te doen. Ze weten niet beter. Nee, precies. Ja. En u hebt altijd gereisd, altijd het reizen in de heupen gehad, want ja, dan zie je heel veel. En ja, nu zal het even wat minder zijn, maar hoopt u in de toekomst toch weer opnieuw te kunnen gaan reizen? Nou ja, als ik weer beter ben, dan moet ik eerst maar even afwachten Ja. of dat been weer mag. Ja. Dus daar wacht ik op. Maar reizen is wel uw leven eigenlijk, hè? Ja, daarom leid ik nu ook zo. Zo stilzitten, dat is niks voor mij. Nee. U hoopt weer snel te kunnen fotograferen. Nou zeker, ja.